Hartstikke leuk met mijn show naar een nieuwe video van de Friese vlogger. Het gaat even door, maar ik ga het zo druk, jongens. Ik ga het zo druk met mijn opdrachten. Dus, maar goed. Nettemin een hele mooie vlog, Joert. Ik wie even met Emiel op een paard. Zit dat yield van de popcorn krijg ik al jaren. Dus, en dan een bier. Bier. En vanzelfs, ik reed nog even door jou heen en zei misschien of we nog een leuk gesprekje onknopen kennen hier met de meesten. Kan ik je nou ook op? Ja, nu ja. Dus ja, vies tot nood aan een leuke video, dan doe hem omheen. En abonneer je ook zeker. Geweldig. Ja, zoals ik al zei, ik wie even met Emiel op een paard. En wel voor iets heel bijzonders. Ik zei niet eens correct. Het gaat zo goed met de film. Ik profiteer ervan, du profiteert ervan. Ja, ik moet naar je auto op. Ja. Ja jongens, zo gaat dat hè. Ja. Ze zien je nog rijkdom meer. Nou, ik heb een eigen 10.000 kaartjes. Wat kost een kaartje bij de bioscoop? 12,50. 10.000 keer 12,50, hoeveel hebben we dan nog? 120 euro of zo, 120.000 euro. Zie je? Dan kun je hem voor deze auto verkepen, toch? Ja, het is net... En Lieneke erbij, want ja, die vallen 10.000 kom ik gewoon natuurlijk. Ja, maar zit dat yield van de popcorn krijg ik al jaren. Dus echt... En dan een bier. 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 Is de Mercedes net mis, hè? Nou, dat weet ik nog niet. Ik weet niet, maar wat krijg je toch eigenlijk? Ik krijg een Land Rover. Ik krijg een Jaguar. Oh. Jaguar. Ja, ik denk verschil met de blauw, hè? Ja, ik weet het, maar ik ben hier, nou ja, ik ga nog nooit... Is dat een Land Rover? Een Land Rover. Maar ik ga nog nooit een auto voor, van 2004, denk ik. Nee, Nee, dus ik weet net hoe ik in die nieuwe auto's rijden moet. maar dat was ook een smaak gerucht. Dat ding dat stelde die scherm op een Land Rover. Land Rover Jaguar. Oh ja. Hè? Je mag niet nog aan de batterij staan. Ik moet veel wel met een kap kunnen belopen nog wat. Zo wilde dit dingen. Oh, hier is deze kleed, denk ik. Dit is een plaat. Nee, een Jaguar Face. Jaguar. Faceplaat. En ik krijg een Land Rover Hannibal. Even ook. Nou. Nou, één ding, want ik roep je naar benzine, jongen. Dat ga je niet heel oud net. Dat roep je elektrisch. Als me net ben in het rijden, dus die waren onder stroom. Dan ga ik de dop op mijn naam zetten. De dap? Oh. Nee. Godsamme. Die leidt er nog. Ja. Dat moet niet snappen. Al die is van het dak vallen. Oh, de dap. Wat is de dap net bijna? Ik denk, wat roep je naar benzine? Ja, nou ja, dat is logisch. Ik nog maar een elektrische auto. Maar weet je hoe dat gaat met een elektrische auto? Als ik een elektrische auto heb, ja, dan zet ik hem onder de kabel en dan rijd ik zelf voort met die kabel erop. Dat is een zin. Ja. Want ik moest dus van hier naar die oren rijden. Ja, dat is mis. Dus, maar dan Precies een horen ding in de holle. Dan maar we maar even hoe grauw. Wees iets met de holle. Ja, daar zit ik maar de holle. Ja, ik weet het eigenlijk net. Ik ben er al aan gewend. Ik ben gewoon saai. Ik ben, hoe heet het? ADD? Ja, dat is ADD. Had ik pillen voor of chin? Nou, alleen nog in het weekend om even extra erop te staan. Wat zei ze nou? Het is je Saskietje en dan hebben ze niet maar een keer de klomp. Normaal in een autogarage ben ik gewoon terugrennen. Dat is het wonder. Oh. Nee, dat is wel hoor. Dat is wel hoor. Fatsoen, mooi. Heel fatsoen. Je meid is net fatsoen. Die hard was is gewoon. Ik moet tennis gewoon binnen. Tennis gewoon. Ja, succes hè. Succes met sterk is naar jou muziekje hè. Ja, dat moet dat maar dan wel lukken. Hè? Oh, dat doen we nog gewoon een schijntje. Waar houdt hoe hé? Ja, weet ik niet. Dit soort bedragen schieten weer op hè. Hoeveel bioscoopkaarten heb je dan? Hoeveel mannen nog naar de film dagen? Ja, die popcorn en de bier, maar stek mij rekening. Die krijgen alles. Waar is de auto? Daar, hij gediende. Dat zijn roelschermen, joh. Kom schijten. De mensen die zo'n auto kopen die dan echt omdat die zo nu en dan even door het land moeten rijden? Of, Je kunt er echt ver mee komen. We hebben toevallig afgelopen donderdag zo'n experience dag gehad. We hebben verschillende modellen gehad. Dus ze komen gewoon echt ver. Er zit gewoon een hooghering op, laaghering zit er gewoon op. Ja, maar ik ben het type mens wat zo'n auto koopt. Ja, hè, die dierarts of zo'n veeartsen.
Ja, die oude folks die willen nog wel eens door het land heen. Achter op het erf bijvoorbeeld. Of even door het weiland heen. Dat wordt wel gedaan, ja. Ja, dat was ik ook zeker van plan natuurlijk. Hè? Ja. Even achter op het erf hebben die? Oh, sorry, ik zat er nog. Ik wil gelijk. Nou ja, ik ken Het is dat de autocross in Semang niet doorgaan. Bio. Dat is even de baan op. Ik heb een mooi showtje gegeven, denk ik, hè? Ja. Moest ik gewoon even naar ik maak een een test. Jaguar roepen in een tester, hè? Zo'n tester. bliksem. Ja, een vrouw dan, hè? Ik denk ik van, hé. Dan roest ik hem net benzine, hè? Een mannelijk geurtje. Nou, het is niet beneden. Ook zo'n mooi pet op die haar. Nog eens de merchandise even in het zitje, hè? Ik vind het net een rare pet, jongens. Nee. Toch? Zo'n is een pet naar Land Rover prijzen, hè? Dat wil ik, dat. Dit is zo net. Zo, dit is maat L. Ja. Dat net goed? Nou, hier. Ja, Ja, Leeds. een dikke hol. De L van Leeds. Ik heb wel een Leeds holtje. Jullie gaan Engelse auto's rijden, dus nou, Met dat dat sturen aan de andere kant. aan de verkeerde kant. Ja? Nee joh. Oh, jammer. Nou, anders dan was het achteruit door de McDonald's, hè? Ja, dat kun je niet. Nee, dat maakt die vriendin nog altijd maar. Ik was wel eens een keer met een maat van me, die had ook zo'n Engelse auto. Daar werden we aangehouden, toen moest ik blazen, maar ik zat op een passagiers. Dat is wel makkelijk dan. Ja. Zo. Dus. Nee. Vinden ze Ga je achter nog eens een 1200 Jaguar systeem. Kom maar, Philip, kom maar. We gaan naar een auto. We gaan naar een echte auto. Kom maar, ik zijn hier, maar Sjen. Sjen, joh. Wees ik hem aan. Wat denk je maar op? Als de tank dat wel al eerst. Ja, nou, ik heb vroeger ook een gas rijden. Ja. En het heeft me 2 keer ook kwam dat ik zeg maar mijn Serieus? gasslang en alles voortrijden ben. Hoe is dat dan? Nou, er zit een koppeling tussen, een veiligingskoppeling, maar je mag gewoon rijden blijven en dan ergens die slang voor het moffelen. Wat zie je wat er gebeurd is? Wat zie je wat er gebeurd is met deze auto? Hier, het handvat is eruit kan. Nou, vind ik gewoon even uit. Zo, machine. Dat is allemaal hetzelfde dan. Maar is Jaguar een Land Rover van hetzelfde of zo? Ja, valt wel. Het is wel Zo, ja. één organisatie, net zoals de VAG als het ware. Dat Ja, wel, ja. Die helpt de snoer erin, muur. Kan je hem thuis ook opladen of niet? Ja, bij deze wel. Bij die moet ik even kijken als er een snoer is. Hè? Nou, wat denk je ervan? Ik heb hier een flauw idee. Dit wordt een heel nieuwe ervaring voor mij. Ja, nee, Ja. dat zei ze. Er was nooit in een auto jonger als 2004. Zoals we rekken niet seks en zo'n hier en een auto jonger dan zo'n hier. Dus ja, Je weet, we zijn maar net een... ik had nog nooit een auto met airco hoor. Nee, hè? Echt Nee, niet? nog nooit. Nee, ja, die oude Mercedes, daar zit wel in op, maar die deed net. Je hebt, dit is de plug-in hybride. Ja. Deze is, heeft beide. Die heeft 40, 50 kilometer bereik, volledig elektrisch. En voor de rest zit er gewoon een benzinemotor in. Ah, kijk. Dus ver komen doe je wel. En deze gele kabel kun je hem eventueel thuis even opladen. Voor als je denkt, Kom, Philip, kom. ik wil, Philip, kom. ik wil Kom er je uit? even weer Oh ja. wat in hebben. Ja. Maar als je een beetje zuinig rijdt en je laat goed gas vatten, dan laat hij de accu ook een beetje bij. Oh. Wat Het doet doet het er nou? Nou, en dan heb je daar links in het scherm kun je de hybride, de E4, dan kun je ook nog de standen invullen. Maar ja, ik weet hoe die in de vooruit moet, dus Ja? ja. Nou, helemaal goed. Nou, leuk man. Zal ik even iPace kijken? Ja, nou, riek wat erop. Toen was die tankdap natuurlijk nog even scoren. Wat zei je? Toen was die tankdap nog... Ja, ik ben met jongen weer optreden, dus ik moet weer inpakken voor jongen, hè? Ja, dat hè? Ja, Dat was toch tweede. in een dik. Oh, Ja, nou, veel plezier. dankjewel. Wie is er in deze auto heen dan? Nee, want je kan net alles inhouden. Oh, nee? Nee, nee. Oké. Ik ga mooi met mijn oude busje.
Geweldig. Ja. Dadelijk nog even meer over de ervaringen van Emiel en zijn geweldige landrover. Maar eerst hier even in de outje wat er nog wat gezellige mensen zijn hier om even mee te converseren. Zo hier, de nieuwe bioscoop, even achter de nieuwe bioscoop hier. Je had wel misschien volgens mij 3 november of 4 november. Dan zie ik er even heen. Ik ben namelijk uitgenodigd om bij de opening te wezen van de nieuwe bioscoop. Dat ga ik wel even nog doen, want ik hou natuurlijk erg van video en film. Dus dat past, dat kijk ik bij mij. Ik wil me niet doen naar de bioscoop, Richard, want vorige week waren we nog bij de oude bioscoop, de oude cinema, voor de film Dune. En ja, en als je wel van die is echt gewoon verfijnd daar. Maar was misschien de laatste tijd direct net zo vol om die, omdat ze natuurlijk wisten van hé, waar ga je de nieuwe bioscoop, hè? De nieuwe Pathé. Als je normaal is hier altijd merk op vreet. Ja, dat is het wel. Maar die eerder hier net, want ze hebben wat anders hier is, ja. De City Proms komt hier op Zeiland. Dus dat wordt hartstikke leuk. Maar goeie, je komt hier echt voor de City Proms? Nee, we komen voor de stad. Oh, je komt hier gewoon voor de stad hier? Naar de markt? Maar die is hier net, hè? Nee, die is op een Nieuwstad. Ja, oké. Nou is het leuk op de markt? Ik ben er nog niet geweest, we hebben net de fiets geparkeerd. Oh, en wat zie je heel op de markt? Fruit en groenten. Nou, dat moeten we hebben. Komen we er altijd voor op? We gaan ze hier al hekken plaats. Nu hebben we net zo'n model, hè? Dan is het wel wat knapper hier. Nee, we zien we hebben een model, maar hoe de routing hier daarheen leidt hier. Oh ja. Mooie hekken hier. Zo, praten hè? Ah, goeie. Ik heb wel naar binnen, toch? Ja, ik heb wel door het hek heen. Ik wel, oké. Ik mag wel door het hek heen. Wat in dit? Even zien. Oh, dat is wel een flink terrein hier. Ja, ik zag eigenlijk een beetje mist, hè? Echt een beetje dat feest. Zo'n feestterrein. Ja, voor de eerste instantie dat ik echt zo'n groot feestterrein zie gewoon. Prachtigheden. Maar ze zijn hier. Hier heb ik al de drinks. De drinks. Zit een man van de drinks die nog weer? Weet je, ik heb al besteld net. Nee, nog net. Nee? 4 uur, dan ben je er klaar voor. 4 uur, dan kunnen we heen. Ja. Maar je staat terrein op komen, maar wie betaal je dan? Dan wist je een corona-check doen. Dat is de enige. Oh, dat is de eerste. Ja, Oh. dan wist je welkom. Oh ja, had dat zin in? Nou ja, ik ben van de kassa's, dus ik ben net van de bar. Oh, oké. Ik ben dit aan het installeren, zodat de mensen van de bar straks makkelijk kunnen werken. Dat wij gauw drankjes gauw aanrekenen worden kennen. Ja, dat de drank ook kan vloeien. Ja, ik zei niet direct al van de schoffel dat ik zo'n feestterrein zie. Ja, dat is voor mij ook weer even mooi om weer even op te lopen. Ja toch, ja. Dat een goed gevoel. Gebeurt weer wat in de stad, hè? Ja, dat wel een goed gevoel, heel ik zeggen. Weer wat leven. Je zit er zelfs ook heen naar de City Proms? Nee, ik heb andere dingen. Oh. Ik ga vanavond naar Grange, naar de Noise. Noise, ja. Een drum and bass feestje. Oh. In de Oosterpoort. Ja, Dus, dat kan ook zelfs. Ja, dat verstoort het even. Ja, dat zult nog noisy, ja. Ja, exact. Ja. Hier is even zien, dit is een patatzaak. Een frietzaak, wat mag ik zeggen? Dat hing er vanaf als best, hè? Ja, inderdaad. Ja. Ik zei ook patat, maar... Ja, nou ja, in het noorden zeggen ze altijd friet, Ja? maar in het zuiden van het land is het patat. Is niet zo... Oh, ik ben kijk andersom weer. Of iets andersom, ik weet het niet. Voor mij zeggen in het zuiden andersom. zeggen ze dat friet. Nee, patat. Ja? Ja. In het noorden zeggen ze friet. Ja. Joost zei je friet. Ja. Had je er wat zin in dit weekend? Ja, ik had een hele grote zin. Want Maar ik ik begin bedoel... nou wel te twijfelen, hè? Dat maakt ze me wel in de war. Wat dan? Nou, of het nou friet of patat is. Maar ik wil voor jou had het natuurlijk een tijd stilstaan, denk ik, hè, door de corona om je... Wat net? Ja, maar de foodtrucks wel. Maar daarnaast hebben we wel een heel soort orendingen die, hè? Dus Oké. ja, de kachel moet wel branden blijven. Ja, ik zou zeggen, ja, de factuur, maar dat moest niet. Ja, dus dat hebben we wel bij. Oké. Dat is wel goed. Maar we zijn blij dat we weer maaien. Ja, leuk. En, dus dan ben ik blij dat we hier weer staan. We hebben hier al vanaf het begin staan weer al. Dus hier net, wat die vorige keer. Omdat de muziek al wat beter wordt. Nou, beter dan dit geluid in ieder geval. Ja, sure. De merk is natuurlijk speciaal voor die Cityprom natuurlijk verplaatst naar de Nijstad. Die staan al je kramen. Niet normaal op het Zeiland. Jij bent lekker een noot aan het. Je staat nu net ik maak een notenman. Ja, notenman. Hè? En op een gegeven moment krijg je druk.
Ja. En dan, nou goed, dan ga je voor de bijl. Wat vind je ervan dat de markt nu hier weer op de nieuwe nieuwstart is? Ja. Op zich, het is goed voor de afwisseling even. Ja. Ook voor, er zijn vandaag klanten die wisten niet eens dat de überhaupt bestond in Leeuwarden. Zo is het, maar is het vaker hier, ja, normaal op het Zeiland. Ook echt Leeuwarders, of niet? Nou ja, nou, van mensen van buitenaf hoor. Okay. Ja, dus, maar ja, voor de algehele PR is prima. En qua verkoop is het een beetje hetzelfde in mijn geval. Dus ja, ik merk niet echt een significant verschil. Dus nee, ik vind het niet zo erg. Ik vind het wel leuk eigenlijk zo. Maar ik vind het wel gezellig eerlijk gezegd. Hè? Of is het, of denk je te nauw is nu de straatjes? Nou, nee, dan moet even dat al 1,5 meter gebeuren, dat is eraf. Ja. Hè, dus mensen hoeven zich zorgen mee te maken. Je hebt optimale ventilatie hier. Ja. Hè, dus het is niet echt, nee, het is een gezellig krap, zeg maar. Maar ben je straks nog blij dat je op het Zeiland staat? Nou ja, een praktisch voordeel is dat ik hier bijvoorbeeld niet mijn bus erachter kan hebben en op het Zeiland wel. Dus praktisch gezien is dat wel weer fijner. Maar voor de afwisseling, prima. Ja. Oh, iets makkelijk. Ja, dankjewel. Hey, goed weekend. Maar jij staat nu wel naast de notenman natuurlijk, hè? Ja, dat klopt, ja zeker. Dat sta je anders niet, dus nu zit je wat sneller aan de noten. Ja, dat klopt, ja. Dus ja, we ook niet van noten op een zang hebben, hè. Dus, Mag ik je wat vragen, mevrouw? Ja. Want je komt je wat bekend voor. Ken dat kloppen? Ja, ik zit natuurlijk vaak in de stad met mijn kwalenbol. Ja, maar ik dacht jullie jongen een zangeres, maar... Ach, ik ken wel een zangeres. Die heet net zoals mij Reina. Oh ja? Ja. Maar jij bent geen zangeres? Nee, maar ik kon wel goed zingen vroeger. Ja, maar nou net meer? Nee. Nee? Ik kan nou niet meer zingen. Nee. Ik ken dat dan, waar is mensen komen? Nou, het wordt wat ouder, hè? Het wordt allemaal flauw. Ja, ik weet het, zo'n Mick Jagger is net niet 78, die is ook nog steeds. Ja, niet meer bij. Nou, ik schiet al op naar de 78. Ik weet gewoon steeds van, hè, de leeftijd had en had er misschien niks mee te krijgen. Maar... Nee, maar nee, ik kan niet meer zingen. Nee, hè? Nee. Ja, ik dacht van, ik moet wel even de straat op, even wat straatpraat. Want ik heb begrepen dat er echt wel fans binnen van de straatpraat. Zo sprak ik laatst mijn vrouw in Albert Heijn op de Prins Hendrikkade. Die zei, mijn ouders die joggen er altijd naar van zondag hier. Dus bij deze, van hem, de ouders van de vrouw die bij de Albert Heijn, Prins Hendrikkade werkt, dus is van hem. Hè? Nu misschien dat we nog wat leuke meesters in komen kennen hier. Hè? Nou, goeiedag meneer. Nou, goeiedag. Smaakt het, hè? Ja, heerlijk. Ja? Ja, ja. Is dit nou de beste patat die er is in de stad? Zal ik maar zeggen van ja? Hoe zie ik het net? Ja, nee, heerlijk. Zag ik het best, hè? Ja? Maar ik zondag, ik wil maar zeggen, even naar de merken. Ik kom met vrienden. Met vrienden? Ja. En even een patatje. Nou, wat fruit en weet ik wat in staan. En dan gaan we mooi naar huis daar. Ja. Maar dat mooi waar. En zeg je nou patat of zeg je friet? Nou, dat begrijp ik jou wel. Ik vind het wel lekker. Wat je nou nog in te bestellen, zit er mij een bakje patat of zit er een bakje friet? Bakje patat, hè? Ja, ja. Nou, we houden wat friet, hè? Ja. Maar je komt heel veel vrienden, waar kom je weer heen? Helemaal, dat is maar nog eens verder, vlak bij Grauw, hè? Ja, die maar een grapje, man. Dat is ook mooi waar, man, hè? Ja. Heel dat 10, ben pensioneerd. Dus. Ja. Even op de fiets? Ja, ja. Ja. Genieten. Ja, en wat vind je nog van de markt dan hier zo op de Nijsteden? Want dat is nog net op het Zeiland, hè? Ik vind het een beetje onwennig. Ja? Als ik eerlijk ben, ja. Ja, en ik vind het wat een vreemde houding, hè. De tentjes zijn ook de winkels. Ja. Maar wat scheef vind ik dat nou niet. Ja, maar ik vind dat ik gewoon zo van sfeer wordt, hè? Dat we tegenop elkaar worden, dat is gezellig. Ja, ja. Hey, ik ben gelijk, man. Tuurlijk is ik zo. Zeker, ja. Ja. Maar mooi waar is het altijd hetzelfde, man. De drukken, de mensen, het praten om je heen. Het is dat fantastisch. Ja. En ben je hier dan alleen nog in gegaan of ga je nog bij dan? Ik vrouw zit 10 jaar, hè. Oh, zo ja, ja. Ik ben 8 zondag, mijn vrouw is 7 zondag. Oh, zo. Maar je zit er al vet uit dan? Ja, ik zou bij ze gehad. Goed frisselijk, Wat zit er in vrienden in het wetter? Niet beter, hè? Ja, dat is wel vet. Krijgen ze op een meterplak, kijken ze en wat vis. Ja. Mooi. Nou, ik wens je een heel fijne dag hier. Ja, dankjewel, man. Ja. Hè? Wat zit er verder nog op planning? Als we nou even in de stroom wat zien. Stroos? Ja, en we gaan even naar Zeeman, maar het alles wel weten. We liggen nog wat naar je boet ook, want die kwart in. En het wordt wat nuchter waar. Dus vandaar. Ja. En dan gaan we weer mooi naar huis dan, want om 4 uur en dan hakken we mensen die bij Tjerken komen. Dus, Oh, zo, ja. ja. Ja, dat is vrienden wel een beetje, hè? Tjerk en twee hozen. Ja, precies. En ik ben er al
Had 54 gekost dus. Oh, zo, dat kost er een vriend. Ja. Ja. Ja, maar wat er wordt gebeuren, ga ik wel trouwen. We hebben wel pensioen, maar wat er wordt gebeuren. Maar die actief blauwe. Hè? Ja. Ja, heeft dat. Ja, nou, lekker idee. Ja, dankjewel jongen. Hoi. Heel goed weekend. Hetzelfde. Hoi. En waar wacht je op vrij mee? Nou, de vrouw. Ja, wie heen? Dat hoor ik hier in de winkel. Oh, zo, maar je woont net mee? Nee, ik bedoel hier mooi woorden. Ja, hè? Waar is dus van dan? Ik ga een YouTube-kanaal, dat heet de Frieske Vlogger. Ik praat met de meesten op strijden. Oké, leuk. Ja. Dus vandaar dan vreeg de meesten gewoon wedstrijd aan. Daar ben ik eigenlijk. Ik kom eigenlijk een beetje op deel. Dus ik ben even de fietsen en ik ben hier eerst eindigen. Oh ja. En, want de markt die is in Open Nijstad. Wat viel je ervan, dat het net op het Zeiland is? Het Zeiland is mooi natuurlijk, hè? Oh ja? Ja. En waarom is dat mooi dan? Ja, het makkelijker toegankelijker vind ik. Nou, Sava kom ik hier ook net, hè? Waar kom je bij dan? Ik kom in Burgum. Oh zo. Dus ik kom je net elke week. Nee. Dat wel leuk toch? Ja. Ja, hè? Nou, dan had er weer heel wat op beeld staan. Ja, zaten we ook een aard in. Maar is er even verder zitten. Ja, even verder zitten. Oké, hoi. Oké, succes hè? Ja, hoi. hetzelfde. En groet met de vrouw hè? Ja, oh, dit is ik al. Oké, hoi. Oh, dan moet je smel hier hè? Wat zei je? Het is een beetje smel hier. Ja. Ja. Vind je het net smel? Ik vind het gezellig. Gezellig, ja, ik vind het gezellig. Ja, dat is hartstikke gezellig. Ja, nou. Ja, maar toch? loop je nou iedere week met het ding door de stad? Ja, ik vrees de meeste bestreden. Ik ben gewoon interviewen dan. Oké. Ja. Hoe gaat het over dan? Waar gaat het deze keer over? Ja hoor, ja, weet ik eigenlijk net zo goed. Oh. Ik ga een onderwerp. Maar jou, hoe het onderwerp? Ben je al op het terras geweest? Nee, ik ben net op het terras geweest. En restaurant? Nee, ik net. Nee. Ben je daar nog niet geweest? Nee. Heb je ook geen QR-code? Ja, ik heb een QR-code. Ja, oh, dat wel? Ja, jou ook? Nou, weet je wat? Als jij nou naar binnen gaat, dan glip ik achteraan. Oh, je hebt geen QR. Je hebt geen QR-code? Nee, hebben we niet. Nee. Waarom niet dan? Je hebt er geen laten vaccineren? Nee, natuurlijk niet. Maar gewoon moet aan. Ja, waarom moet dat? Ja, dat moet niet, maar dan hebben we geen QR-code. Nee, die hebben we niet. Nee. Kom ik er nou ook op? Ja, nu al. Ja. Oh jee. Maar mist u die niet dan, de QR-code? Nee, dat wist ik helemaal niet. Nee. Wat u zegt, u mag natuurlijk niet, u kunt niet zo een restaurant binnenstappen. Nee, maar weet je, wel op het terras zitten. Het maakt je wel wat levendig. Je gaat wat meer uitzoeken wat wel kan. Ja, zo ja. Hè, zo... De keuze is wat beperkter, dus misschien... Nee, het maakt het varieerder. Oké. Ja, Je varieert wat meer. Je gaat nu uitzoeken waar je wel heen kan. En waar kunt u dan wel naartoe? Nou ja, wij kunnen dus nog op terras, nu nog. Ja. Maar wij kunnen ook nog naar een wegrestaurant. Ja, wegrestaurants doen er niet aan mij. Sorry? Wegrestaurants doen niet aan mij. Oh, zo, daar kun je dan wel naartoe. Ja, zo. Ja. Voor mensen die geen QR-code hebben, een wegrestaurant. Ja, die kunnen daar eten, die kunnen daar... Van der Valk of zo. Nee, dat is toch geen wegrestaurant? Ja, dat weet ik niet. Wat is een wegrestaurant? Wat is een wegrestaurant? Nou ja, wegrestaurant. Als je er langs rijdt, dan zie je een R staan. Een R. Ja. Dat is een wegrestaurant. Welk wegrestaurant gaat u dan naartoe eventueel? Heb u al eentje op het oog? Ja, in Wolvenga. Oh, Wolvenga. Okay. Ja. En wat is dat voor restaurant? Dat is een wegrestaurant. Nou, oké. En daar mogen we zondag binnen zonder QR-code. Nou, dat is ideaal. Ja. Voor u dan natuurlijk, ja. Zeker. Ja. Mij maakt niets wel uit, maar... Nee, want jij bent natuurlijk ook van harte welkom. Ja, natuurlijk. Ja, wegrestaurant ik begrijp het, wegrestaurant kan iedereen naartoe. Ja. Iedereen naartoe. Het zal toch gezellig worden daar dan? Wel, met geen code, je komt naar binnen. Ja. Okay. Maar wat vind jij nou eigenlijk van de QR-code? Ja, weet ik heb er eentje, ik vind het wel prima verder. Ja. Ja. En hoe vind je dan dat mensen uitgesloten worden? Ja, dat is een beetje lastig, hè? Ja, weet je. Ja, dat vind ik lastig. Ik weet het eigenlijk niet zo goed. En er zijn natuurlijk mensen die om medische reden
geen vaccinatie meer. Maar is het niet zo dat als je daar medische redenen of wat voor redenen ook dat het niet kan, dat je dan een soort van respijt... Ik weet het ook niet precies. Ik heb het ook verder niet heel erg onderzocht, moet ik zeggen. Nee, het is wel jammer, eigenlijk. Nou, dat weet ik niet waarom. Nou, omdat door kennis kom je erachter wat wel en niet waar is. Ja, dat heb ik ook helemaal gelijk. Maar ik heb niet heel erg bij nagedacht. Het zal wel goed zijn. Ik neem een QR-code, huppakee. Ja, dat kun je inderdaad overal in. Hè? Zoals hier op Zeiland. Ook een prachtige... Ja, die city proms. Ja, ik weet niet precies wat dat is, maar goed, daar kun jij dan heel gezellig naar binnen. Leuk en aardig. De regering zegt het en we doen het, hè? Ja, dat zou goed wezen dan. Maar, wat dacht je toen je hoorde dat je voor een derde prik moest? Is dat zo? Ja. Weet je dat nog niet? Ik hoorde wel eens met een derde prik, maar ik heb er niet naar gekeken verder. Oké. Nee, dat daar gaan ze wel naartoe, hè? Ja, dat zien we dan alweer. Als dat goed is, dan... Iedereen, zijn ook mensen die krijgen ieder jaar een griepprik, denk ik dan. Die krijg je, ja. Ja, die heb je ook, hè? Griepprik ieder jaar. Ik heb hem 1 keer gehad. Ik was er doodziek van. Ja, misschien is dat ook wel... Ja, dat is een lastig onderwerp, hoor. Ja, heel lastig. Ja, toch? Ja, dat is voor sommige mensen niet, maar... Nee, voor ons niet. Nee, voor mij eigenlijk ook niet. Nee. Maar je loopt hier wel heel gezellig met het ding op. Ja, zeker. Ja. En welke website kunnen we zelf zien? Ja, de Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger. Dus op YouTube. De Frieske Vlogger heet het kanaal. Frieske Vlogger? Ja. Ik ga het opschrijven, want ik wil het wel even... Maar je gaat niet alles op zetten? Nee. Je bent wel een beetje secuur op wat er... Het meeste is... ik zet er al vol op. Het zit een beetje krap hier, hè? Ja, het is hier krap, dat klopt. Het is helemaal krap hier. En die blokkeren je de winkel ook nog in. Ja. Een Een blokkeervlogger? Dat kan het mooi zeggen. Dan mag ik auto rennen. Want het hakt die naam ook nou, de blokkeervlogger. Je wordt er net beter op. Geweldig, hé. Zo, nou. Daar ben we. De Tilstra. Nou, Emiele Drex ook wel. Ja, ik zeg een auto stereo. Nou, wie is het mooi? Ach ja, dat is een heel naaie beleving. Hè? Wat wie is de beleving? Ja, alles dottert. Alle rukmollen mee naar beneden. Daar is net in de gaten hoe snel ze er is, want normaal begint alles bij 100 kilometer te rammelen en te zien. En ook net. Hoe pas het wel fietsen, toch? Ja, inderdaad. Ja, ach ja, ik snap wel dat mensen de verhoren, ja, dat is voor mij niet. Nee, ik hou van harde auto's, dus dat is maar een beetje stonker. Maar een beetje gebroeksaanwijzing bijzetten. Dat is echt. Margje vond ik niet. Nee, maar had Margje ook niet in? Ja, ik heb een foto op Facebook zetten. Die had de royalties van de film ben. Kan mijn vrouwtje even naar je auto doen. Nou, heel mensen dat ik nog. Ja, dat is wel waar. Maar ach ja. Tenminste kunnen die net toch? Nou, ze hebben al sterrenlures en zo. Ja, het is al een hele beleving. Ga je naar de West-Rijnwest en naar het Weert. Geweldig. Vond je het nou een leuk filmpje? Doe dan toe omheen. Moest meer zien, abonneer je dan op de Frieske Vlogger. En dan zoek je bij een volgende video weer. Hoi. Ja. City Proms. Nog ver. Hey, hoe daar jongen, hoi. Jasten. Goeie. Wat een gezellig hier in jou, joh. Ik weet ook wel haast een goed gevoel bij. Het is gewoon echt een leuke stad hier. Leuk.